Is het al 9 uur? Ja. Het is 9:15. Over 15 minuten gaat de avondklok in werking. En wij gaan kijken hoe de mensen zich houden aan de avondklok. Jullie zijn nog niet om 9 uur thuis. Vertel. Nee, nog niet precies. Maar wat vinden jullie ervan dat er nu de avondklok is? Ja, ik vind als je lekker een blokje om doet s'avonds, dan kan dat best wel. Ja, ja, maar goed. Het is wel verboden. Je riskeert wel 95 euro. Ja, boete. Ja, dat is inderdaad zo. Maar dat heb je er voor over? Ja, dat heb ik er voor over. Ik vind het een hele strenge maatregel. Dat sowieso. Ik vraag me ook af of het nodig is. Ik denk als je gaat handhaven zeg maar, op de huidige maatregelen, dat je ook een hele hoop bereikt. Dus ja. Maar wat denk je van al die mensen die ziek worden? Ja, dat is zeker heel vervelend inderdaad. Alleen, nou, het is meer dan vervelend, hè? Ja, zeker, zeker. Maar ik vind het is aan jezelf om je aan die afstand en aan de maatregelen te houden. En dat vind ik zeker heel belangrijk. Maar ik denk niet dat doordat ik hier nou netjes s'avonds op 1,5 meter afstand hou, dat ik daarin het verschil maak. Ik denk dat het komt aan de mensen die zich niet aan de maatregelen houden. En ik hou netjes afstand. Ik kom niet met te veel mensen bij elkaar en ik denk dat het daar heel erg van afhangt. Wat ga je nu doen? Ik ga nou lekker naar huis. Ja, ja. Ja. Alles binnen de regeltjes. Ja, als we maar voor 9 uur thuis zijn. Dan moet je nu opschieten, hè, want het is al 9 uur. Ja, eigenlijk ook. Oké, nou dan veel succes, jongens. Ja. Jullie ook, hè. Bedankt, hè. Ja, toch hier op de baan de Herenweg toch nog een paar auto's. Mensen die nog snel naar huis moeten, denk ik, maar wel te laat zijn. Ja, het is 9 uur geweest, het is al bijna 9:30. Ja, dat klopt. En u bent nog op straat. Mag eigenlijk niet, hè? U bent in overtreding. Nee, ik ben niet overtreden. Ik heb eigen verklaring. U hebt een verklaring? Ja, tuurlijk. Ik heb een zaak gesloten en nu ga ik naar Garnijs. Aha, ja, dan is te begrijpen, natuurlijk. Ja, dus het is niet overtreden. Nee, dan was ik iets te snel. En wat vindt u van de maatregel? Ja, daar durf ik niks te zeggen. Dan zien we wel of het wel helpt of niet. Fijne avond, jongen. Ja, bedankt, hè. Succes met de zaak.